De 7R-serie bestaat uit 5 verschillende modellen, beginnende met een 270 en achter mij de grootste 350. Het typenummer op de motorkap geeft meteen het aantal pk's weer, nominaal gemeten zonder boost. Dus de 270, de kleinste, is met een 6,8 liter motor uitgerust met 270 pk. Achter mij de 350 met een 9 liter motor met maximaal 388 pk inclusief de boost. Alle 7R modellen hebben een wielbasis van 2,92 meter, een bandengrootte affabriek tot 2,15 meter in doorsnede, zoals bijvoorbeeld achter mij 960 R42 en een eigen gewicht van plusminus 11,5 ton, maximaal te belasten tot 16 ton. Hiermee kunnen we de 7R inzetten voor zowel zwaar grondwerk waarbij veel eigen gewicht nodig is, of juist voor transport waarbij een laag eigen gewicht wenselijk is.